wel even heel bot. Achte aanwezigen, allereerst hartelijk welkom namens het Pleegbelang Westergeest. In het bijzonder welkom uw gedeputeerde Vakkenga en de wethouder De Vries. En uiteraard je alle hier bijna, je bent heel van harte welkom. Het is geweldig dat je al je wedstrijd binnen. Ik moet hem correct even meenemen, want het is ook 80 jaar dat die vliegtuigen hier Delft binnen. Ik wil hem correct even mee rondnemen naar hoe het ongeveer hier is. En dan gaan we dus naar het vliegveld Pocklington in Yorkshire. Op 4 mei 1943 om 22:36 stegen ze op de Halifax HR 26 DI 0. Het is boek mij samen mogelijkheden. Het doel is Dortmund voor een bombardement. Het is bevolkt met mist. Letterlijk boven Nederland werd het een heldere nacht. Je kon dus eerst net heel geweldig navigeren door die mist en de donkerte, maar boven Nederland zag het er dus boven. Die nacht stegen er uit Engeland wij 596 vliegtuigen op om Duitsland te bombarderen. 596. Het is onvoorstelbaar wat er gebeurde toen. 31 van die 496 komen net weer om. Waaronder dit vliegtuig met zijn bemanning dat hier Delft is. Onbrekelijk dieroerien op 4 mei. Van de zo'n bemanningsleden werden het maar 2 lichamen gevonden en die binnen hier begroeven. Misschien binnen de derde. De andere 5 binnen nooit gevonden. Voor haar is een gedenksteen opgericht hier op het kerkhof. Dat is mij gegeven door Reinder Bosma, die had een hele grote dien. Eigenlijk als we dus even rondgeschogen, dan mij verblijd werden dat het vliegtuig daar Delft wat is. Als het een paar 100 meter verder was hier, dan werd een grote ramp in Westergeest West. Want dan ging er dus midden in het warmbel kwam. Dus dat is, eigenlijk hebben we daar nog geluk mee gehad. Het is goed, is het al je bedenkingen voor de oorlogen. En ik weet en ik realiseer me dat wat ik nu zeg, dat ik misschien net zei mij, maar die verantwoordelijk daarvoor neem ik al. Het is dus een bedenking van alle gevallen in oorlog, van deze oorlog en oorlogen. Maar ik vind ook dat het eigenlijk een stille tjoegenis is, geen oorlogen die op dit moment in het gang zijn in de wereld. De jaat is net bij deze bedenking, denk ik, maar toch ook het kwijt, dat we zeggen mij waarvan echt een stille betjoegen ten opzichte van de oorlog die er nou is. Dank je wel.
Dan ja, we nou het woord aan de heer Vakkenga, de deputeerde van de provincie Friesland. Jood bedenken wij om net te vergeten. We bedenken els en ien burgers en soldaten die in het koninkrijk van de Nederlanden en werk op de vrouw omkomen of vermoorden binnen. Zowel in de Tweede Wereldoorlog en de koloniale oorlog in Indonesië als in oorlogssituaties en bij vredesoperaties daarna. We bedenken al die mensen die de hoogste prijs van vrede betalen hebben. En dat moeten we heel tijd weer in zin brengen. Het aandenken wat in leven gehouden worden, want de groep mensen die het bijgelijks de Tweede Wereldoorlog meemaken had, wordt heel tijd liedster. We bedenken dus om net te vergeten. We bedenken om net te vergeten dat we hier joert in Oost-Friesland in vrijheid leven. Zonder onderdrukking en bij vrijheid van meningsuitering en parsen. We bedenken om in 2 minuten in stilte de verbinding met elkaar te zieken. Verbinding tussen u hier alle jaar aanwezig in Westergeest, maar ook de verbinding tussen het nou en het verliezen. En het brengt ons daarmee ook in het zin de verantwoordelijkheid die we alle jaar hebben om onze vrijheden te beschermen. Elk op zijn of haar eigen wezen. Als het in het leger zit, of in die eigen huishouding, thuis, op het werk, op squallen, terug naar elkaar te harken en, die kan zijn, de verbinding te zieken. En het is daarom namste onwerkelijker dat er nou, hier today, al meer als een ier oorlog heerst op het Europese continent. Al meer als een ier kringen de verschrikkingen van de oorlog in Oekraïne ta u terug. We realiseren ons daarmee dat oorlog in Europa geen beeld is uit lang verleden tijden, maar spieter genoeg ook van deze tijd. En dat laat zien dat we leren moeten, Libië met oorlog. Dit was het thema van het Nationaal Comité 4 en 5 mei dit jaar is. Dat we bedenken om uw duistere vrijheden te respecteren. Libië met oorlog is van alle tijden. Het is aan u om de aandenkens terug te gaan aan de volgende generaties. Op 15 juli 1944 schreeuwt Anne Frank in haar dagboek: dat is een dregen in deze tijd. Idealen, dromen, mooie verwachtingen komen nog net op of ze worden troffen door de grauwelijkste werkelijkheid en sa volslijn vernield. Het is een groot wonder dat ik net al mijn verwachtingen opjong ha, want ze liek je absurd en net uit te vieren. Anne Frank houdt haar hoop, dromen en verwachtings overeind. Net zijn steende de zware oorlogstijd dat ze in libben. Jong, wie we 2 minuten stil. Dan denken we aan al die mensen aan wat we ons vrijheid te danken hebben. We denken aan harren om net te vergeten. Om net te vergeten de vrijheid te koesteren en ons te realiseren dat die vrijheid niet vanzelfsprekend is. En waar nedig die vrijheid te verdedigen, zijn de jingen die haar ideologie, religie of overtuiging heger achtje als de vrijheid van oren. En zolang je de vrijheid delen en voortjouwen, is er altijd genoeg van. Op het moment dat je de vrijheid nemen en exclusief dienen smijtje, is het geen vrijheid meer, maar onderdrukking. Joert bedenken wij om net te vergeten. Morgen vieren wij om net te vergeten. Dan nou graag het woord aan het vader van de gemeente, eerst Friesland, de heer De Vries. Achter onwijzingen. Deputeerde Fokkinga, jongens en famkes. Joet is het 4 mei. De dag dat in uw land de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog betocht worden. Maar ook de slachtoffers van oorlog en vredesmissies nog de tijd.
Hier in Westergeest binnen wij daarom Jood ek 2 minuten stil west. Want ik hier in deze omkrieten wie de oorlog net vier voort. Meesken wien jet iets bang. Bang om oppakt te worden. Libben in angst. Eert wat wij us Jodedag net meer intinken kennen. Anno 2023 leven wij in vrijheid en mogen wij denken en zeggen wat wij willen. En dat is tegen kostbaar. Elke jaar had het Nationaal Comité 4 en 5 mei een thema. Dit jaar is dat Libje mooi oorlog. En spietig genoeg leven er nog hield het meesken mooi oorlog. En je vaart hoe wij naar Ines Safir voor te zien. Een paar 100 kilometer hierwaai in Oekraïne zitten de meesken er nou al een goed jaar in. Wij kennen alle jaar de beelden van de televisie en uit de kranten. In 1941 kwam de oorlog hier in Westergeest heel dichtbij. Op 12 oktober 1941 wie een Wellington-bommenwerper onderwijs in Nuremberg in Duitsland voor een bombardement op de Duitse oorlogsindustrie. Het dagstijl waar dikwijls onvallen door een Duits jachtsvliegtuig en start hier uiteindelijk bij Westergeest Del. Alle 6 bemanningsleden kwamen hierbij om het leven en binnen hier te half bracht. Op 4 mei 1943, Jood is precies 80 jaar in, wie het op een nij raak. Een Halifax bommenwerper waar Delsketten onderwijs ik naar een bombardement in Duitsland. Het vliegtuig startte hier bij Westergeest Del. Alle zo'n bemanningsleden kwamen om. 12 van hen binnen hier te half gebracht op dit begrafplak. Elke jaar werd het tal meesken dat de Tweede Wereldoorlog mooi maken had lietser. En daarmee werd ook de verbinding met de oorlog lietser. Maar dat betekent net dat wij de oorlog vergeten moeten. Waar het verliezen net kan Jood de dag net begrijpen. En de toekomst in je stal Jan. Zo zei de jerdere bondskanselier van Duitsland Helmut Kohl het eer. En zij is maar correct. Het docht dan ook goed om te zien dat je Jood jongere generaties onwijzer binnen. Want de verhalen van 1940, 1944 moeten verteld worden. Ook aan toekomstige generaties. Want Libje in vrijheid is namelijk al heel net vanzelfsprekend. We kregen nu een gedicht voor de famkes van de bidding. En dat binnen Sietse Bekkema en Hendrika van der Bij. Kom hier maar even. Kom maar. Kunnen we zo wel in praten? Kunt u te hollen? Ja. Goed lood, hè? En heel tegenbij. Kom maar. Heel tegenbij. Op. Dan gaat deze maar bezig, een beetje. Ken je dat zo? En dan moet je maar... Ja, we zijn er beneden. Ja. Nou, klaar. Goed tegenbij. Goed lood. Ik leefde niet in oorlog en geweld. Ik ken ook geen angst voor bommen en soldaten of voor verraders die hun land vergaten. Zag nooit een mens door een geweer geveld. Ik weet uit verhalen die mij zijn verteld hoe mensen huis en haard moesten verlaten en lang in concentratiekampen zaten, door wanhoop en ellende vergezeld. Ik weet dat vele sporen zijn verdwenen. Ze zaten in het verzet of waren Jood. Men weet niet waar of hoe ze zijn gedood. Ik moet wel blijven stilstaan bij degene die sneuvelden. De oorlog is voorbij, maar door hun offer is mijn leven vrij. Dit wordt met de omroep. Dan, ik probeer het zo leuk. Dan komen we nu over naar de krantlezing en ik vraag de deputair uit nu hier van de krant te lezen, die voorgedragen. De naam staat er wel op.
Met je nog wethouder de Vries uitnodigen om een krant te lezen namens de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Voor het plaatselijk belang, Cheyenne Hoekstra en Roelie Kiewiet. En die krans moet daarheen. Basisschool De Winning, Sietse Bekkema en Hendrike van der Bij. Het blomstuk en dat mij weer bij deze bij hier de alleen worden. Ja, is de meneer jammer, ja? Heel mooi. Dan we hebben ook eigenlijk kwamen we aan het einde van deze bijeenkomst. Iedereen die nog een bloemke bij hem had, die mij dat lezen werd dat wil. Ik bedank je allen voor je aanwezigheid en ik hoop dat we een keer weer in zoens en in meer vrede als op dit moment hier bij mij nog onwijzig wezen mij. Dank u wel. Met Lisse van der Blom weer we aan de eindkamer van deze live-uitsturing bij streekomroep RTV NOF. De volslijne uitsturing is letter van een jong nog waarom te zien op onze website www.rtvnof.nl of in de app van RTV NOF. Ook aan hier een tegentank voor het zien. En ik wens je nog een hele noffelijke jong.